Ik zal laten, veel besluiten. Ik weet dat het plekje besluit in de post. Ik ben op zoek naar gedachten vooruit. Mijn eigen gevoel, misschien heb jij het ook. Wachtend op de navigator. Geen reactie op een antwoord. Sluit mijn ogen voor ik dood. Hier is alles stil. Ik gaf je een stukje van mij. Dan zou ik bewaren, maar maakte het pijn. Je hebt het gebroken, een stukje van mij. Je kon het niet laten op je eigen spijt. Van vertrouwen naar verraden, blijf ik achter met de schaamte. Je hebt het gebroken, een stukje van mij.